Max Karels is getrouwd met Paulien Hers. Ze hebben een manufacturenwinkel in de Wolfstraat 12. Daar wonen ze ook, met hun zonen Julien en Louis Robert. Julien werkt als winkelbediende. Louis Robert als afvalsorteerder. Vandaag hier in Maastricht, woonplaats van onze oom Max en tante Pauline, van hun kinderen Julien en Robert, komen je nicht en je neef Carla en mijn zus en Yves, dat ben ik zelf, kinderen van je jongste broer Jacques, hulde brengen de gelegenheid van het aanbrengen van een struikelsteen. Niet gelijk welke struikelsteen. Het is ter herinnering van jullie laatste dagen hier in deze stad, in Maastricht. Jullie deportatie naar Auschwitz, waar jullie vermoord werden in de jaren 1942-43. Op 2 oktober 1942 worden de Karels gearresteerd. Max, Pauline en Julien maken op 2 november 1942 deel uit van een transport naar Auschwitz. 3 dagen later worden ze daar vermoord. Waarschijnlijk vlak na hun aankomst. Louis Robert wordt op 16 februari 1943 naar Auschwitz gedeporteerd, waar ook hij, na zijn aankomst op 20 februari, wordt vermoord. In deze omstandigheden zou ik ook de familie van mijn moeder, Carla Groen, willen bedanken. Dankzij hen zijn onze grootmoeder Nina, onze ooms en tantes Victor en Alice, Gustave en Eva gered. Ze werden ondergebracht bij de familie Groen, onder andere bij Mary Groen te Brussel. Tante Mary werd in de laatste weken van de oorlog verraad en stierf in Ravensbrück in 1945. Louis Karels, de broer van Max, woont in de Zakstraat op huis nummer 6. Hij verkoopt kruidenierswaren op de markt. Louis leeft gescheiden van de Rooms-katholieke Maria van der Venne. Zijn zoon Edmond is waarschijnlijk vanwege dit gemengde huwelijk niet opgepakt. Hij verblijft bij zijn moeder en overleeft de oorlog. Louis maakt deel uit van de arrestatie van de eerste grote groep van Joodse mannen in Limburg en komt op 25 augustus 1942 via Westerbork in Auschwitz terecht. Daar wordt hij op 31 augustus 1942 vermoord. Onze vader kon de schok van de oorlog en het vredeverlies van 3 broers, Louis, Max en Herman, 2 schoonzusters, 2 neven en een nichtje, nooit verwerken, nog met ons bepraten. Toen ik nog een kind was, kon ik niet begrijpen waarom we zoveel familieleden nooit hebben kunnen ontmoeten. Hun stem is ons onbekend gebleven. Het enige wat ik als kind te weten kreeg, dat was dat ze tijdens de oorlog waren opgepakt en nooit waren teruggekomen. Hun dromen, hun levensplannen, hun karakter kennen we niet. Hun stemmen hebben we nooit gehoord. Zoveel familieleden werden ons ontnomen. Ik wilde ze in het geheugen van onze kinderen en kleinkinderen een plaats geven en bekendmaken wat er was gebeurd. U werd ons ontnomen, maar u blijft voortleven in ons geheugen dat we willen overmaken aan ons nageslacht. Rust in vrede.